De Rambam legt in de Mishneh Torah de essentie van mitzvot uit, met nadruk op kawana, niet slechts de daad, maar de bewuste toewijding van binnenuit. Bij het tzedaka weerspiegelt het geven met een gewillig hart de band met Hashem. De Shafetz Shayem benadrukt de oprechtheid in dienst van Hashem. Mogen dit de diepe schoonheid van mitzvot in de Torah tonen. Inderdaad, de Torah leert dat Moshe Rabbenu de berg Sinai beklom voor de loegot van Hashem, waar heel Israël de Azeret Hadibrot ontving, de basis van ons geloof.